Bert Vrolijk, jullie hebben een initiatief met Ons Limburg, een woningvereniging, of een vereniging is het? Het is een vereniging van de Limburgse corporaties. Ja, en jullie zeggen eigenlijk van, goh, kom met een goed idee. Iedereen mag meedoen om je buurt veiliger of leuker, bewoonbaarder, leefbaarder te maken. En het beste idee, dat wordt uitgevoerd? Het beste idee wordt uitgevoerd en daar staat ook een geldbedrag tegenover. We hebben 50.000, maximaal 50.000 euro beschikbaar gesteld voor de uitvoering van het project. Fantastisch. En iedereen mag gewoon meedoen, heel Limburg? De bewonersgroepen, bewonersorganisaties, verenigingen, stichtingen, iedereen kan in heel Limburg meedoen. Ja, dus zeker blijven kijken. We gaan het er straks over hebben. Want iedereen heeft gewoon een kans om iets leuks voor zijn buurt te doen. Ja, Bert, dan gaan we gelijk even naar jou. Want als vereniging die 100 jaar bestaat, hebben jullie bedacht om het te moeten delen met Limburg, om het zo maar te zeggen. En ook een manier om het leefbaarder te maken op straat. Want wat gaan jullie doen? Nou, misschien even iets over de vereniging Ons Limburg. We bestaan 100 jaar nu. We zijn in 1911 opgericht door Monsieur Poels, met name om de woningnood in Limburg en met name de westelijke mijnstreek, de mijnstreek, om die tegen te gaan. Langzamerhand zijn we belangenorganisatie geworden. Op een gegeven moment is dat overgedragen aan de landelijke brancheorganisatie. Maar het vermogen van Ons Limburg, van de vereniging Ons Limburg sinds 1911, dat is nog steeds in Limburg gebleven. En de bedoeling is om, dat is ook geoormerkt, dat vermogen, om met name sociaal-maatschappelijk, sociaal-culturele activiteiten te stimuleren in Limburg. Ja. En omdat we 100 jaar bestaan, hebben we gedacht, we geven niet onszelf een cadeautje. Nee, we willen een cadeau geven. Ja. En dat betekent dat heel Limburg mag meedoen. Want, en u roept eigenlijk iedereen op om met een idee te komen. Ja, het is een prijsvraag. Je kunt natuurlijk denken, we kijken in genoegzaamheid terug naar het verleden. Want we zijn best trots op de volkshuisvesting in Nederland. Ik vind dat de sociale volkshuisvesting staat en ook in Limburg. Maar we hebben gedacht, we gaan geen boek of een dvd maken. We kijken niet terug. De sociale agenda op dit moment die is actueel anno 2012 en dan heb je het over thema's als leefbaarheid, criminaliteit, veiligheid, integratie, het verwateren van normen en waarden en ook de individualisering van de samenleving. En als je dat beseft naar de toekomst, daarop hebben wij bedacht, nou, het zou goed zijn om een prijsvraag uit te roepen voor een project wat daarop inspeelt. Maar dat betekent dat er maar één winnaar kan zijn of kunnen er meerdere? In principe is er maar één winnaar. Het gaat dus om een initiatief van bewonersorganisaties, van stichtingen, verenigingen, die zelf vanuit hun eigen kracht in de buurt de leefbaarheid bevorderen, die iets doen aan criminaliteit. We noemen dat in vakjargon zo mooi de sociale cohesie. De bedoeling is dat zowel in Noord-Limburg, Midden-Limburg als Zuid-Limburg er 10 presentaties van projecten plaatsvinden. Daaruit worden 6 genomineerd en uiteindelijk is er in principe 1 prijswinnaar die ook maximaal 50.000 euro krijgt voor de uitvoering van het project. Het project, ja. Zowel L1 als de kranten gaan dat zeer zeker volgen op de voet. Maar de provincie doet daar sowieso wel veel aan. We hebben 2 fragmentjes. Laten we beginnen met de eerste, waar mensen inderdaad het met elkaar oppakken om de buurt leefbaarder te maken. Kijk even mee. Er moest duidelijk verandering komen in de slechte naam van Campus Servilius aan de Serviliusstraat in Weert. Meer jongeren en meer leefbaarheid. Dat was de gedachte. Het project heet Ja Ik, Jongeren Actief in Keent. En dat houdt in dat jongeren korting kunnen krijgen op hun huur door middel van leefbaarheidsprojecten. Je komt heel moeilijk aan de woning als starter hier. En nou hebben wij dus met voorrang eigen woning kunnen krijgen, mits we ons inzetten voor de buurt. Een van deze projecten is de grote schoonmaakactie. Weg met het oud vuil in kelders, portieken en balkons. Dat mensen ook niet alleen maar op zo'n opschoondag is het rommel opruimen, maar ze komen ook in contact met elkaar. Je wordt betrokken bij de buurt en bij de bewoners en de activiteiten. Dus je bent heel erg bezig met je eigen woongebied. Ja, het is natuurlijk wel gewoon gezellig en we kenden niemand uit de buurt en je woont hier toch allemaal een beetje alleen. En door al die vergaderingen en ook nu door samen hier koffie te drinken, om het zo maar te zeggen, leer je elkaar toch een beetje kennen. Ja, dit was een van de ideeën in het binnenspel wat bij Goedemiddag Limburg is uitgezonden. Waar lopen jullie tegenaan? Wat voor problemen zijn er in buurten? Ja, je hoeft de kranten maar open te slaan. Ik denk dat het gaat om
criminaliteit, onveiligheidsgevoelens, subjectief of objectief, vereenzaming van ouderen, jongerenoverlast in buurten, het teruglopen van het voorzieningenniveau, ook door de economische crisis, het uithollen van het verenigingsleven, allemaal zaken die gewoon een grote impact hebben op de wijk, op de buurt, op het dorp. En waar wij op proberen te koersen is juist niet kijken naar alleen een overheid of een corporatie. En vroeger was het de kerk om dit soort problemen aan te pakken. Maar er zit gewoon ontzettend veel kracht in de buurt zelf, bij mensen zelf, om hiermee aan de slag te gaan. Gewoon, je werkt natuurlijk veel met mensen. Zit er veel kracht in mensen, ondanks dat ze wellicht niet lekker wonen of in een crisis zitten of zeker. niet lekker in een vel? Ja? Tuurlijk. En ik denk ook vooral dat je dat uit zijn buurt kunt halen. Want de maatschappelijke betrokkenheid is wel heel belangrijk om ook alternatieven te zoeken of oplossingen voor bepaalde problemen samen aan te pakken. Vroeger het verenigingsleven, dat bestaat eigenlijk niet meer. Ook door internet, door MSN, noem maar op. Dat is wel een enorme communicatie, maar die speelt zich allemaal af via het net. Hè? Ja, is dat een visueuze cirkel dan wel in, zodra mensen financiële problemen hebben, waar we het dadelijk over gaan hebben, maar ook als ze niet lekker in een vel zitten in de buurt waar ze wonen, moeten we die cirkel echt doorbreken? Is dat een oplossing? Ja, ik ben daar absoluut voorstander van. Ik zeg wel eens gekscherend van, vroeger kende je je buren nog, tegenwoordig chat je over de wereld en ken je je buren niet. En dat is een symbool voor het huidige functioneren van buurten. En we hebben net één voorbeeld gezien, maar er zijn in Limburg tal van voorbeelden. Nou, we hebben ook een voorbeeld wat eigenlijk heel klein en heel kleinschalig is. Zelfs heel lief, maar volgens mij briljant. Kijk maar. Sanne wil de leefbaarheid in haar wijk verbeteren. Met het project I Give My Neighbor en een rode cadeaudoos belt ze dit keer willekeurig aan in Blauwdorp in Maastricht. Hallo mevrouw. Ik wil u graag deze doos aanbieden om de sociale contacten in de buurt te verbeteren. En u mag hier iets uitkiezen. Ik bied de giftbox aan de mensen. En ik vraag gewoon of ze daar iets uit willen pakken wat ze zelf leuk vinden. Oh, dit vind ik wel leuk. Ik hou wel van glazen dingen en zo. En of ze daar iets van zichzelf in willen terugdoen. En dan het liefst ook iets wat ze zelf gemaakt hebben of wat echt iets over hun zegt. Oh, wacht, die doe ik erbij. Dat zijn leuke lichtjes voor erbij. Leuk toch? Ik vind het Sanne uit Maastricht met een doos. Ja, en ik denk, volgens mij werkt dat wel. Om gewoon eens met elkaar in contact te komen. Van hé, ik zie dat jij op jouw vensterbank mijn kaarsenkandelaar hebt staan. Of jong zo. en oud, integratie. Dat is fantastisch. Is dat die wereldsheid door internet en zo, dat we gewoon verloren zijn met elkaar? Werkt dat ook een soort van verpaupering van wijken in de hand? Het werkt absoluut verpaupering van wijken. Als er geen contacten onderling zijn, iedereen sluit zich op achter de voordeur. Dat is gewoon niet goed voor een samenleving. Het gaat om toch onderlinge contacten, onderlinge verbinding. Dat is echt samenleven. Eigenlijk zoals het vroeger was. En zo'n opknappen van zo'n buurt, ligt die taak niet gewoon bij de gemeente? Nee. Dat vind ik absoluut niet. Ik denk dat de gemeente een taak heeft in de openbare ruimte en natuurlijk op het gebied van veiligheid, openbare orde. De corporaties op het gebied van de woningen goed in stand houden. Maar de buurt zelf, die zal zijn eigen sociale infrastructuur met name moeten invullen. Ja. En in die combinatie, dan heb je het eigenlijk over de 3 pijlers, sociaal, economisch en fysiek. Als je daar in evenwicht waarde aan hecht, dan gaan we met de buurt er vooruit. Het kan niet alleen dat alleen maar woningen opgeknapt worden of dat de openbare weg en het groen netjes is. Het moet een beetje een totaal package zijn. Jullie bieden mensen die kans. Ja. Het project heet Onze Buurt. Onze Buurt. Mensen moeten een goed idee insturen. Ja, de wijk is van jou, dat is eigenlijk het motto. En dat vind ik ook heel krachtig. Er is een website, een speciale website, daar is alles op te vinden. Ze kunnen gewoon ook naar onze website gaan. We hebben het doorgelinkt. Ja. Het is allemaal doorgelinkt. Daar staan de spelregels in. Voor 1 april, en dat is geen grap, voor 1 april moeten de inzendingen binnen zijn. En daarna vindt onder een deskundige jury de keuzes plaats. Ja. Ik zei al, met presentaties in Noord-, Midden- en Zuid-Limburg. Ja, en we houden de mensen op de hoogte. Heeft u een leuk idee voor uw eigen buurt, uw wijk en zegt, er moet echt wat veranderen. We gaan een mooi plan schrijven. Ga even naar onze website als u meer informatie wilt, www.l1.nl. Het is niet zomaar een prijs, het is €50.000 om uw project te verwezenlijken in uw buurt. Allemaal wat leefbaarder. Ja. Dank u wel. Heel veel succes, maar we gaan het er nog meer over hebben bij Goedemiddag Limburg.